Ik ben hier familie en jong als supporter van de fanfare Harmonie uit Akkeren. Zij nemen deel aan een concours en wij zijn tegen nieuwsgierig hoe ze het eruit brengen zullen, want het is volgens mij wel 20, 25 jaar lang dat Akkeren aan een concours meedingen heeft. Verder wil ik nog wel even kwijt dat ik nou al wat in de zenuwen zit van morgen, want morgen om kwartier voor 8 speelt het Veen. Een wichtige wedstrijd in Excelsior en we zijn nog niet staan verplicht om daar gewoon 3 punten te halen, maar het rent de laatste weken net zo al te geweldig. Ik ben grutskop de club Heerenveen en wij zijn morgen weer enthousiast aanwezig op de tribune. En we hopen op het beste. Dat wie het even vanuit de lawaai in Drachten.